Dus ik heb al geen spul meegenomen. Vertel, wat moeten we nou doen? In deze. Deze? Nou, zo. Dit is Pijnpraat. En het gaat eens een keer over oorlog. Doe alvast een tomk omheen en abonneer je op ons kanaal. Het is heel koud, dus ik ga nou snel de bunker in. Oekraïne is aangevallen door Rusland. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным. Ja, dit is de bevolkingsbeschermingsbunker in Grau. Hij is gebouwd in de Koude Oorlog en is nog helemaal intact. Ja, de Koude Oorlog was een periode van bewapende vrede tussen de communistische en de kapitalistische vrijheid in de tweede helft van de 20e eeuw. Tijdens een bijeenkomst in Den Haag heeft de vice-minister-president en minister van Binnenlandse Zaken, professor Beel, mededelingen gedaan over de aanstaande wervingsactie voor de BBB, die ten doel heeft de paraatheid van het Nederlandse volk tegen luchtaanvallen in een onverhoopte nieuwe oorlog zo hoog mogelijk op te voeren. Het kapitalistische westerse blok was later nog Amerika, met Nederland ik bij jaren. De communisten stonden benamen onder leiding van de Sovjet-Unie, wat nu in een lietsere vorm Rusland is. In de hele Koude Oorlog wien er aan beide kanten een onhoudende en tegen het dure opbouw van de strijdmachten. En dat beschutte ook het samenbrengen en het bouwen van kernwapens. De gevaren van een atoomwapen zijn de hitte, de luchtdruk, de straling en de radioactieve neerslag. Ja, om ons te beschermen sinds zo'n grote atoombom waren er dus overal zulke bunkers gebouwd. Kijk als deze hier in Grau. Maar deze wie speciaal voor de commissaris van de Koning om leiding te aan de provincie mocht zo'n bom dus vallen. Het is geen prettige gedachte dit alles. Maar als ooit een oorlog mocht uitbreken, kan goede voorbereiding misschien veel onheil voorkomen. Ja, een paar keer dienen haar momenten voor waarbij de angst was dat conflicten escaleren konden tot een tweede wereldoorlog. Kijk als de Koreaanse oorlog in 1950, de Hongaarse opstand in 1956 en de Cuba-crisis in 1962. Ja, in die periode waren de mensen natuurlijk hartstikke bang voor een kernoorlog en waren direct op tarret. En nou, maar de verschrikkelijke oorlog in Oekraïne is de spanning tussen Rusland en het Westen weer helemaal weer om. Dus het werd dreigen met kernwapens en de mensen binnen bang voor een tweede wereldoorlog. Leiders van veel Europese landen en ook Amerika reageren woedend op de aanval van de Russische president. Dit is een donkere dag. Yo, ik ben nou thuis. Ik ben op zoektocht, want ik heb morgen een inzamelplak voor Oekraïne. En ik zou zien dat ik hier thuis nog wat spul heb. Dus ik warme kleren, voedsel, dus kun neem ik gewoon. Luiers, die heb ik net. Helmen, noodwettenpompen en medicijn. Het meeste van die lijst heb ik hier net thuis. Maar ik heb vast wat oude kleren en misschien ik wel wat skun. Nou, een hele zak vol met kleren. En ik heb nog even bij mezelf de schoenen. En daar liggen nog een paar kersen. Dus die kan in de zak. Ja, een hele tas vol. En ja, natuurlijk wil ik ze volle meer, Jan. Maar goed, ik denk dat dit al aardig wat is om te beginnen. En stel nou ik nog wat dingen voor de meest knut Oekraïne. Laat een beetje in de comments hieronder. Of stuur even een DM'ke naar uw Instagram account. Of de Discord, dat ben natuurlijk ik. Ja, hier achter mij is de pleert van de paken en beppen van Elise. Oude dagen heeft ze hier al een heel soort spul inzameld. En ik heb dat er al 4 vrachtwagen die kant op binnen gaan. Dus ik hoop dat mijn spul er nog bij kan. Dus laten we die kant op gaan. Jeetje, wat een spul. Volgens mij is Elise hier ergens. Elise? Hey, it. Zie, ik heb ook een spul meegenomen. 1 tas voor mezelf. Oké. En 1 tas voor mijn nicht. Vertel, wat moeten we nou doen? Ik zeg een beetje dat dat kleding is, als ik het kort Ja, heb. dit is kleren. Ja. Dan moet je het in die doos achter die. Deze achter mij. Ja. Hij zit al aardig vol. Ja, dat klopt. En nu zei je, doe hem erboven. En dan kan je nog wat spul, zoals een reep en een EHBO-kit. En waar met dit spul? In deze. Deze? Nou, zo. Wat heb je soort spul? Ja, heel veel. Er is binnen 4 vrachtwagen vol.
Ja? En Jood komen er nog 2 om de rest van de spullen op te halen. Hoe kan het dus in Oekraïne wenst? Een tijdje in hetzelfde bedrijf hadden we vragen om naar Oekraïne te komen. En we zeiden, ja, we willen dagelijks weer naar taal. Hoe wie dat om in Oekraïne te wonen? Ik vond het heel leuk. Wanneer ben je weer omgekomen naar Friesland? 3 weken lang. En hoe wie dat voor jou? We dachten eerst dat we voor 2 weken zouden gaan. En het leek het nou wel alsof we daar letter van een maand bleven. Wat wie de reactie toen? Mijn reactie was gewoon dat ik dat niet leuk vond. Omdat ik zo snel mogelijk terug wil. En mijn huid was schön. En dan zou dus dat in huid nog zit, hè? Ja, en hoe viel dat? Dat viel raar, omdat ik het liefst in deze situatie bij elkaar wil wezen. Praat ik wel eens mooi? Ja, wel heel veel. We hebben eerst nog videobellen en dat gaan we straks weer dan. En wist ik wel wat er in Oekraïne al gebeurt? Dat weet ik omdat mijn huid dat allemaal zit en omdat ik het volle nice-sites bezoek en allemaal filmpjes op YouTube. Dus ik houd het wel zo bij. En wat hoop je nou eigenlijk wat er gebeurt? Ik hoop het liefste gewoon dat er iets met Poetin gaat gebeuren of dat een andere president in plaats van Poetin komt en die dit allemaal gaat stopzetten en dat alles er goed komt. Ja, ik sta nu op het schoolplein van PCBS de Skeerkel in Sijsbierum. En toevallig het Elise hier op school zitten. En ik ben wel heel benieuwd of de Benjerik iets weten van de oorlog. Wat is oorlog? 2 landen die ruzie hebben en die dan gaan vechten met elkaar. En maar wat voor oorlog hebben wij te maken? Maar een machtoorlog. Want Rusland die wil nou de macht hebben over Oekraïne. Dat Oekraïne weer bij Rusland komt. Ben je hem dus soort met dwaande? Op school zullen we vaak het jeugdjournaal, daar jaar week wel volop. En op TikTok zie ik wel dingen. We proberen een beetje achter ons recht te houden. Ja, en waarom is dat zo? Nou, omdat het net zo'n fijn gevoel heeft, want het is net leuk voor niemand net. En wat doet dat met jou? Ja, ik vind het wel wat verdrietig. Ja. Ik wil wel dan Oekraïne steunen en zo. Daarom heb ik Nationaal in samen. Ja, juster hielden wij alle bierkrotten en staatsjildflessen hielden we alle inzameld en toen hielden we wat geld en toen hielden we het er ergens bracht. En hoe viel dat dan voor jou? Ja, het viel beter als ons niks dus, want hun kunnen niks doen, want Poetin valt in win. Ja, en iedereen kan wat van. Шановні громадяни України, ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Slava Oekraïne. Ja, het kan vanzelfs wijzen, er stond net zo fijn veel terug de dreiging van de oorlog en het chant van alle ellende op TikTok en YouTube. En Rep me vertelde dat hij wel eens verdrietig was van het nijs. En wat moest dan doen als hij zo veelst? Nou, Anneke is psycholoog, dus die helpt mensen met emotionele problemen. En zij weet je meer hoor en had ik nog wel wat tips. Tip 1. Ja, tip 1 is toch echt genoeg oordingen. Wees net heel tijd bezig op de telefoon of met elkaar over de oorlog in Oekraïne. Maar ga naar buiten, sport, klets over oordingen. Maak je leuke TikTok-filmpjes zelf. In plaats van elke keer maar de hele, al die filmpjes door de oorlog zien. En als dan een keer zo'n filmpje just was het heftig vindt, dan is een belangrijke tip de eerste keer dat het just even het geluid uit, want dan is het minder heftig. En ik kan altijd nog bedenken als het hem nog een keer zien was, maar dan met het geluid aan bijvoorbeeld. Tip 2. Ja, dat is piekeren net. En piekeren, dat is te volle nadenken over een probleem wat je net oplossen kan, terug na te denken. Of nadenken over een probleem wat nog net eens bestaat. Nou, dat nemen we piekeren. En dat lost niks op. Sterker nog, er wist er alleen maar verdrietelijker van of angstig. Ja, daar ga je niks om. Vooral als je jongens in bed lezen en er is weinig afleiding, dan kan dat soort piekeren
kan heel goed opkomen, daar hebben we al wel eens last van. Dan is het belangrijk om even wat oorstdwan te gaan. Bijvoorbeeld even naar de wc daarin. Dan ben je even uit dat piekeren. Of ziek je in heite met me even op. En dan kun je even vertellen van, goh, ik zit hier maar, ik kan net goed sliepen. En dan kun je echt wel wat tot rust komen. Tip 3. Ja, de laatste tip is, we willen alle graag wat dwan voor Oekraïne. Daar vielen wij ons beter van en de vielen de mensen in Oekraïne vielen zich steund, vielen zich er echt beter van. Je houdt een goed gevoel, dat zijn belangrijke dingen om wel met dwanen te wezen. En dan kun je denken aan succes wat Elise bijvoorbeeld die in had, op haar squallen. Betink maar de klasse of betink oors thuis, wat kan ik doen om de mensen in de Oekraïne een het onder de riem te steken of echt te helpen. Denk aan statiegeldflessen verzamel je en dat geld doneren. Of op zijn minst je eigen profielfoto van TikTok blauw en geel maatje, kleuren van de vlaggen van de Oekraïne. Dat zijn goede dingen om met dwanen te wezen. En daar viel je dan goed? Daar viel je beter, dan had je het idee dat het dwang is. En dat jou dus altijd een goed gevoel. Путин объявил войну, все, значит, надо ждать. Ну вот сейчас собираюсь, маму вывезу, а сам вернусь и буду смотреть уже по обстоятельствам, если город будет бомбить тогда. Dit weer Pleinpraat van deze week. Een serieus verhaal, want oorlog in Europa is serieus en net leuk. Maar voor Elise en haar familie nou echt zulke toppers? Laat dan een weten tot deze video te liken en te delen. En dan zie ik je weer bij een volgende Pleinpraat.